Eigenlijk omdat dit wel een heel mooi moment is natuurlijk, moeten we eigenlijk dit moment onvergetelijk mooi zien. Ja? Dus om het eerste fanshirt van het Weidorkest met Fransjes in ontvangst te nemen. Nou, ik vind het geweldig. Hartstikke Dus leuk. dan kun je misschien, het is nog een broekje met sleeve shirt, als je er mooi eens lekker wil, dan kun je weer aan u stinken. Maar trots zal ik hem aan, hè? Ja, geweldig vind ik dit. Vier ik nooit weg. Mooi. Bij artiest 2, dat is Pieter Wilkes. Ik zie de rol in de wachtbaan. Hij zei dat hij net wekker is. Ik denk wel dat er al wekker is. En,